Iraanse levering van ballistische raketten verandert het debat over Oekraïne en het gebruik van westerse lange afstandsraketten. Dat zei David Lammy, de Engelse minister van Buitenlandse Zaken, gisteren in Kiev, waar hij op bezoek is met Anthony Blinken, bij Zelensky uiteraard, de Amerikaanse minister van Buitenlandse Zaken. De grote vraag is, en dat hoorden we gisteren al een beetje in het nieuws gonzen, dat ook Joe Biden waarschijnlijk door een aantal Amerikaanse lawmakers is verteld, jongen, geef die toestemming aan Zelensky. Alleen, die mannen die er nu zijn, dat zou erop kunnen duiden dat de voorwaarden waaronder dat gaat met Zelensky worden besproken. Wat betekent dit als dat plan nou echt doorgaat? Nou, eerst eventjes nog naar Blinken. We have adjusted and adapted as needs have changed, as the battlefield has changed. And I have no doubt that we'll continue to do that as this evolves. You referenced escalation. Of course, that's one of the factors that we always consider, but it's certainly not the only factor, and it's not necessarily a dispositive factor. Nee, precies. Dus wat dat betreft, escalatie, daar vreest iedereen voor. Dat is wel top of mind, ook bij Blinken, zoals we horen. Maar ja, wat gaat dit betekenen voor het conflict op Europese bodem, als dit wordt doorgezet? We gaan erover praten met Patrick Mulder, defensiespecialist van het Haagse Centrum voor Strategische Studies. Patrick, goedemorgen. Goedemorgen, Bas. Ja, dit is een lang gekoesterde wens van Zelensky. Nu wordt er eindelijk over gesproken, de inzet van en de voorwaarden waaronder wellicht. Maar allereerst de belangrijkste vraag, gaat het er inderdaad aankomen? Ja, ongetwijfeld. Zelensky die vraagt er inderdaad al heel lang over om. En de omstandigheden zijn inderdaad wel veranderd. Want we hebben natuurlijk die aanvallen gezien op dat kinderziekenhuis in Kharkiv. Ja. We hebben vorige week nog die aanval gezien in Poltava. En zo zie je dat. En het aantal aanvallen gaat sowieso toenemen. Dat is de afgelopen maand zien we dat gewoon iedere dag wel weer grootschalige aanvallen op Oekraïne. En de energieinfrastructuur die vrijwel helemaal verdwenen is. Nou, ja. Noem maar op. De Oekraïnse invasie, incursie in Koersk, die laat zien dat Oekraïne wel degelijk ook offensief kan vechten. En ook nog eens een keer het humanitair oorlogsrecht lijkt te volgen daarbij. En dat zijn natuurlijk allemaal omstandigheden. En nu ook met die levering van die Iraanse raketten, waardoor het voor Oekraïne erg moeilijk zou worden om zich daartegen te verdedigen. Omdat Rusland gewoon een extra arsenaal heeft. Ja, ja, dat is de boel wel aan het verschuiven. Mm-hmm. En dat betekent ook ongetwijfeld dat Amerika ook gaat schuiven. Ja, oké, maar als we dat nou hebben, het is niet voor niks dat Blinken en Lammy allebei aan tafel zitten bij Zelensky gisteren in Kiev. Ik neem dat daar ook wel de voorwaarden worden afgesproken van je krijgt straks de mogelijkheid om lange afstandswapens in te zetten. Alleen, niet daarop, niet hiermee en niet dat. Moeten we het zo zien? Is dat het stukje diplomatie? Nou, ik denk het inderdaad wel. Morgen gaat Zelensky trouwens zelf op bezoek bij president Biden in Washington. En daar zal hij te horen krijgen wat dan wel en wat niet. Ik denk dat de Amerikanen wel een stap zullen nemen en zeggen van nou, bepaalde doelen mag je wel aanvallen, maar sommige misschien ook niet. Maar dat kan Oekraïne natuurlijk wel helpen. Hè? Met name als je die vliegvelden kunt aanvallen waar vandaan de vliegtuigen opstijgen die glijbommen afwerpen. Want ook Zelensky heeft weer gezegd, hè, de afgelopen maanden iets van 800 van die glijbommen afgeworpen en 1200 raketaanvallen geweest. Iets in die geest. Ja, als je die vliegvelden kunt aanpakken en die installaties waar die raketten vandaan worden gevuurd, ook al zijn ze op dat moment niet actief, hè, want dat was tot nu toe zo, dat op het moment dat er een aanval plaatsvond vanuit Rusland op Oekraïne, ja, dan mochten op dat moment wel die Amerikaanse wapens gebruikt worden. Ik denk dat het nu verruimd wordt naar überhaupt mag je dat doen van alle plaatsen waarvan Rusland opereert. Nou ja. Opslagplaatsen van munitie, die zullen ze ook mogen raken. Want dat hebben we vorige week ook gezien. Een hele grote opslagplaats van Noord-Koreaanse ballistische raketten is geraakt door Oekraïne. Heeft een paar dagen gebrand, een heel groot gebied. Is natuurlijk echt wel dat je de druk op Oekraïne op die manier kunt wegnemen door die Russische aanvalsmogelijkheden te stoppen. Ja. En ik denk dat Biden daar inderdaad morgen Zelensky de toestemming voor zal geven. Even een ander ding wat daarbij speelt. Je zou ook willen dat je aanvoerlijnen van de Russen naar het front kunt aanvallen. Zou dat onderdeel van het pakket zijn ook met lange afstandswapens? Want dat zou een gevoelige slag toebrengen aan de Russen. Ja, nou ja, dat doet Oekraïne zelf natuurlijk ook al een beetje met hun eigen lange afstandswapens. Je wil alleen een heleboel verschillende types tegelijk inzetten. Zodat de Russische luchtafweer ook wordt verzadigd. En dat kan er ook mee helpen dat je zowel op de korte en op de middellange en op de lange afstand tegelijkertijd een aanval doet, ja, dan verzadig je die Russische luchtverdediging, waardoor de kans groter is dat bepaalde projectielen doorheen zullen komen. Ja. Dus dat voor een deel.
de Russen, net als de Oekraïners, zijn wel goed in staat om spoorlijnen heel snel weer te herstellen. Dus ja, dat heeft niet zoveel nut, de logistieke lijnen maar, doorsnijden. Je moet eigenlijk wel proberen de hoofdkwartieren, de opslagpunten, de eenheden die logistiek verzorgen, die moet je zien te treffen. Ja. En dat zal ook inderdaad het doel zijn van Oekraïne natuurlijk. Ja, kan dit om maar eens een platitude te gebruiken weer een gamechanger zijn, het inzetten van die lange afstandswapens? Nee, daar moet dus mee ophouden. Geen enkel wapensysteem op zichzelf is een gamechanger. Het is meer de combinatie van de wapensystemen die je hebt, hoe je inzet en met name hoe creatief ermee wordt omgegaan door de mensen die zo'n operatie plannen. Maar één enkel wapensysteem, een gamechanger, nee, dat kunnen we vergeten. Nog even één ander aspect wil ik niet onbelicht laten, Patrick. Want de NAVO maakt zich zorgen over die schendingen van het luchtruim van NAVO-landen door Russische drones die op weg zijn naar Oekraïne, maar die over stukjes land komen. Bijvoorbeeld over de Baltische Staten heen, hè, of over Polen heen, of over Roemenië, wel gezien. En nu is er discussie, zo lijkt het althans binnen de NAVO, op hoe gaan we daarmee om. Tot nu toe blijft iedereen op zijn handen zitten. Kan het nog langer? Kan de NAVO gewoon op de handen blijven zitten? Of zou ze op een gegeven moment een reactie moeten geven? Ik heb het idee dat de Russen een beetje aan het testen zijn hoe ver ze kunnen gaan. Nou, dat ben ik helemaal met je eens. En dat heb ik van de week ook met andere mensen besproken. Natuurlijk kan de NAVO dat niet zich heen laten gaan en op de handen blijven zitten. Kijk, het is de plicht van een land om je inwoners te beschermen. En als er een schending is van de integriteit van jouw land en je luchtruim, dan moet je daarop ingrijpen. En er wordt wel eens gezegd, ja, ze zijn bang voor escalatie. Maar op het moment dat je jezelf verdedigt, dat kan je toch nooit als een escalatie richting Rusland zien. Het is een escalatie van Rusland. Dat is steeds meer per ongeluk. En je hoort mij de virtuele haakjes zetten. Ja. Per ongeluk dit soort dingen gebeuren. Kijk, zo'n drone in Letland. Ja, dat ligt meer dan 1000 kilometer van Oekraïne af. Ja. Dat kan nooit zomaar een vergissing zijn of een drone die verkeerd afslaat. Het is gewoon even proberen. Hoe is die NAVO? Hoe alert is de NAVO? Wat is de reactie van de luchtmachten van de NAVO die daar aanwezig zijn? Welke radarsystemen gaan opeens aan? Welke commandosignalen worden? Kijk, het is pure testen van Rusland. Ja. Hoe alert zijn we? Welke frequenties gebruiken we? Waar staan de radarsystemen? Om gewoon informatie in te winnen. Maar het is echt wel, vind ik, aan de NAVO-landen om te zeggen van nee, hey, tot hier en niet verder. Alles wat hier komt, schieten we eruit. Zien wij als een daad van agressie. En dat betekent niet dat wij agressief naar Rusland gaan. Nee, wij verdedigen ons luchtruim. Ja. En eigenlijk zou ik ook zeggen, wat de Polen ook zeggen, van nou, ook al is het boven Oekraïne en komt het onze kant op, bijvoorbeeld bij Lviv, dan schieten wij dat neer als wij de kans hebben. En ik denk dat dat een heel duidelijk signaal is wat Poetin begrijpt. Dat hij dat dus niet moet doen. Dankjewel, Patrick Bolter, defensiespecialist bij het Haagse Centrum voor Strategische Studies.